Kom op, lieverd. Ik wil niet. Iedereen zou zijn tanden moeten poetsen. Ik ben niet iedereen. Hé, is er iemand? Of moet het gewoon schoonmaken? Wauw, is dat Rapunzel? Waar ben ik? Ik moet hier weg. Wat doe je onder de douche? Oh, wauw. Je bent een zeemeermin. Woehoe! Stop ermee. Raak me niet aan. Wat als je besmettelijk bent? Waar heb je het over? Ik wilde knuffelen. Oh, ja. Hier is de uitweg. Tot ziens. Hé, waar is ze heen? Als ik me haast, kan ik misschien haar vangen. Als je het niet probeert, weet je het ook niet. Wauw, het is hier zo mooi. Hoi. Oh, hallo. Wat? Wie heeft dit hier gebracht? Ik ga het uitzoeken. Ha, loser. Auw. Pest je de kinderen nooit. Oh, ben je oké? Ja, gewoon iets met een wang. Laat me kijken. Wat? Geadopteerd? Dus je bent nu mijn dochter? Dat hoeft er niet, maar bedankt. Geen loungezone meer. Het is een puinhoop. Oké, wat gaan we doen? Je hebt iets op je gezicht. Kan je het niet afwassen? Lijkt erop dat we in de problemen zitten. Kom met me mee. Weet je, ik heb een idee. Verrassing. Wauw, is het allemaal voor mij? Zo cool. Oh, ik weet zeker dat we dit kunnen gebruiken. Zeemeermin gezichtsreiniger. Wat denk je? Je moet het in actie zien. Het doet wonderen voor een problematische huid. Wauw, mijn huid ademt. Leuk, maar de stofzuiger is verstikkend. Laten we het weggooien. Misschien is het beter om weg te gooien. Wat denk jij? Wauw, ik ben mooi. Tuurlijk. Zo moeder, zo dochter. Hetzelfde. Je haar is droog. Ah, kijk. Ariel. Waar? Vergeet de staarten. Met dit apparaat ontdek je wat je haar kan doen. Laten we één streng haken. Hebbes. En zet het hier. Laten we hetzelfde doen met de tweede streng. Klaar. Ik ben zo blij. Nu moeten we nog even wachten. Ik denk dat het langer duurt. Oh, ik denk dat het tijd is. Het was mijn droom om dit te doen. Ik ben een echte Hollywood-actrice. Wauw, je hebt talent. Mam en ik kennen elkaar 2 uur. Kijk eens hoe ik veranderd ben. Vind je het leuk? Heel leuk. Mami, mag ik dezelfde ogen hebben? Tuurlijk, lieverd. Laten we iets stijlvols kiezen. Hoe zit het met de make-up? Ik wil visogen. Oh, ik zie dat je smaak hebt. Ik snap het. Laat het stencil op het ooglid plaatsen en beginnen met de oogschaduw. Wauw, heel mooi. Oh, schil. Ik ben een professional. Oh, ik hoop dat ik sterk genoeg ben om haar make-up te voltooien. Leg het opzij, sta stil en laat me naar je kijken. Nee, nee, nee. Jouw stijl krijgt een hekel. Het is serieus. Ik moet een meisje redden. Ik denk dat het zal lukken. Mam, kijk, ik ben een octopus. Oh, kinderen zijn grappig. Laat je oom Paolo met rust. Pas het. Oh, ik weet het. Laten we het aanpassen. We maken er een top van. En een zeethema. Visnet? Het is perfect. Ik wist het, maar dat is niet alles. Kijk wat ik heb. Je zal er zo goed uitzien. Laten we parels op het net plaatsen. Alsjeblieft. Dat is veel beter. Ik ben zo blij. Wat denk je dat we hierna gaan doen? Als baby een zeemeermin wil zijn, heeft ze een staart nodig. Precies. Lieverd, wil je dezelfde staart? Tuurlijk doe ik dat. Het gaat me nu lukken. Wat bedoel je? Oké, we moeten de kinderen vrijheid geven om zich te uiten. Oh, ik heb het gedaan. Ik ben net als jij. Oh, lijkt erop dat je jezelf hebt betrapt. Je kan mijn benen niet aan. Dat is het punt niet, lieverd. Laten we een echte staart maken. Als alles klaar is, maak je je benen erin. Laten we beginnen. We gieten de zeewaarten in. Laten we juwelen en schelpen toevoegen. Oh, en magisch poeder. Zo mooi. Kan ik?
Natuurlijk. Wauw, voelt geweldig. Wees niet bang. Wauw, we maken het. Perfect. Laten we gaan. Ik kan niet wachten om het in zijn glorie te zien. Laat je staart zien. Dank je, mam. Dat is niet alles. Met een staart als dat heb je schubben nodig. Als het goed is, heb ik dat. Slimme meid. Doe het. Ik doe het. Wees niet bang. Het is een geweldige stencil. Als je de weegschaal wil maken. Wauw, makkelijk. En mooi. Laten we eens kijken. Vind je het leuk? De zeemermin kent het. Het moet hier zijn. Waar is het? Oh, eindelijk mijn vlechtwever. Je zal het leuk vinden. Het is sneller dan met de hand. Wat zeg jij? Wil je de tweede? Wauw, het is ongelooflijk. Zo snel en mooi. Maar er ontbreekt nog iets. Ik weet het. Ik vraag me af of ze haar tanden heeft gepoetst. Ik denk dat ik er al ben. Hé, kun je mij haarspelden geven? Wat was het? Wie is daar? Het ontbrekende stukje. Dit is voor jou. Er zitten nog meer in de doos. Niemand anders heeft zulke haarspelden. Beautybox heeft tijd nodig. Ben je er klaar voor? Kijk! Wauw! Waar wachten we nog op? Laten we proberen. Goed, een paar uur. Ik ben de mooiste zeemermin. Ben zo trots op je. Hé, wat is dat? Wees voorzichtig. Oh nee, ze hebben me gevangen. Roep om help. Er is hulp. Hou vol, ik zal je redden. Lieverd, wees voorzichtig. Niemand zal mijn moeder van mij afnemen. Oh, ik moet het ergens vastbinden. Probeer mij te bewegen. Nu kunnen we ontspannen. Wat? Hoe is het mogelijk? Stop! Troom Trick Politie, wat is er gebeurd? Mam raakte verslaafd. Ik snap het, niemand beweegt. Vooral jij, stoel. Bedankt, agent Kevin. Blij om u van dienst te zijn. Jij bent onze redder. Mami, gaat het? Het is erger geweest. Ik denk dat het tijd is om er vanaf te komen. Weet je wat ik denk? Lijkt erop dat het de beste tijd is om het afval buiten te zetten. Eet smakelijk, vissers. Oh, dat is een geschenk van mij aan hen. Hoi, uw bestelling is klaar. Je kan het ophalen. Hoge 5. Waarom heb je een miek nodig? Ik zal het laten zien. Ah. Wauw, klinkt leuk. Wil je dit ook doen? Ah. Ik hou ook van hard rock. Ga verder. Ah. Baby shark tutu. Een haai, waar? Wat een nachtmerrie. Oeh, la la la. Ik had genoeg. Ik ga dit niet pikken. Ik zing, dans met mijn handen. Ah. Wat denk je, mami? Goed, geweldig. Groot talent. Momentje. Dat is beter. Laten we naar de baby shark gaan luisteren. Nee, bedankt. Laten we naar Elsa's lied luisteren. Baby shark. Nee. Stop. Jongens, welk nummer is beter? Elsa's Let It Go of Baby Shark? Oké, zwem, lieverd. Au, wie heeft al deze rommel gemaakt? Ik denk dat ik weet wie het zou kunnen zijn. Ik heb een idee. Het meisje heeft een organisator nodig. Wauw, het is beter gelukt dan ik dacht. Wauw, wat heb je hier? Ik heb het gemaakt. Ik kan er ook iets van maken. Gebruik het lijmpistool voor de poppet. We zouden kleine, nette parels moeten krijgen. Laten we veel maken. Als de lijm hard wordt, is het klaar. We hebben ze op één draad gezet met de parels. Ik denk dat je een goede armband hebt. Nou, schat, wat zeg je? Wauw, heb je het gehaald? Natuurlijk. Bedankt, mam. Oh, volgens mij hebben we het vandaag niet gegeten. Mag ik ijs? Waarom niet? Wacht even. Ik bel Troom Trick Delivery. Hallo, ik wil graag een ijsje voor 2 bestellen. Oké, onderwater koninkrijk. De navigator heeft me hierheen gebracht. Stap links. Je bedoelt naar het toilet?
maar dat is oké. Ik hoop niet dat ik naar beneden hoef. Kom op. Opluchting. Het is moeilijker dan ik dacht. Je gaat hierheen, of je het nou leuk vindt of niet. Kom op, wat moet ik doen? Oh, ik heb een idee. Ik denk dat het makkelijker zal zijn. Ze hebben ijs voor twee. Ik denk dat het wel genoeg is. Compliment voor de chef-kok. Wauw, net op tijd. En de geur. Wil je wat? Ik heb er niet echt zin in. Zo raar, het was jouw idee. Eeuw. Misschien deze? Zijn deze beter? Kies jij de oorbellen? Mag ik ze ook? Ik weet niet eens of het beste bij je past. Hoe zit het met deze? Waar heb je het over? Wees niet bescheiden. Wij vinden wel iets mooiers. Ik denk dat ik iets interessants heb. Ja, dit zal genoeg zijn. Hier gaan we oorbellen maken. Precies. Nu laat ik je zien hoe. We bedekken de schaal van binnenuit met de Troom Trick nagellak. Nu forceren we de ketting in het gat. Aan de andere kant hebben we een parel. Kijk, je hebt een geluksschelp. Wil je het passen? Wauw, je ziet er goed uit, lieverd. High five. Jij bent de coolste ter wereld. In één dag veranderen we mijn look. Nu zal niemand mij nerd noemen. Ik denk dat iedereen op school geschokt is door mijn outfit. Hoe gaat het? Ik heb nog een cadeau voor je. Een echte zeemermintiara. Wauw, heel mooi. Net als jij en ik. Ik zal je zo erg missen. Ik zal jou missen, lieverd. Vergeet me niet. Je weet me altijd te vinden. Doei. Wauw, nu word ik definitief de koningin van de school. Lieverd, wat is er aan de hand? Je ziet er fantastisch uit. Hoe heb je dat gedaan? Ik heb nog nooit zoiets moois gezien in mijn leven. Nou ja, het is niet jouw spiegelbeeld. Wat? Misschien wil ik ook mooi zijn. Volgende, kom binnen. Mijn naam is Wednesday. Meteen niet. Maar ik... Wauw, dat is diep. Laten we de kandidaat bellen. Oké, baas. Dat is beter. Ze moeten weten met wie ze te maken hebben. Waarom duurt het zo lang? Hé, volgende. Dag. Wat? Waar ga je heen? Dames eerst. Ik wacht al een uur. Wacht even. Kom binnen. Hé, wil je spelen? Wauw, zeker. Geef het alsjeblieft aan mij. Ik heb nieuwe Play-Doh. Ik heb dit alleen in advertenties gezien. Laten we kijken. Wauw. Kijk eens naar deze blauwbloedige kip. Cool. En ik dan? Pas ik het goed? Het cadeau is gewoon geweldig. Ik wist het. Maar je moet aan je acteervaardigheid werken. Ik ben een goede moeder. Hou op. Oefen met knippen. Mag ik haar doorstrepen? Min 1. Volgende. Nu is het mijn beurt. Precies. Hoi, wat is er gebeurd? Wat is dat? Kauwgom? Waarom is het hier? Wat? Hey, denk je dat het kauwgom is? Nee, dit is mijn sleutel tot overwinning. Succes. Wat is er mis met de deur? Ik denk dat ik te veel lijm heb gebruikt. Ik moet sluiten. De sleutel kan de deur op slot doen. Ga uit mijn weg. Loser. Doei. Hé, hey, voorzichtig. Hi. Hallo, vertel mij iets over jezelf. Ja, wij willen alles weten. Waar moet ik beginnen? Zie je deze appel? Ik zal het laten verdwijnen. Tadaa! Dat is grappig. Denk je dat het zo is? De appel is makkelijk, maar een vis... Wow. Troom trick. Het is weg. Heb je dit eerder gezien? Dat is cool. En nu een taart. Kom maar hier om te eten. Dit is geen bibliotheek. Doei. Nee, alsjeblieft. Oh, ik zal zien wie de volgende is.
Oké, het was Huggy Wuggy. En voor hem Mommy Longlegs. Goed. Nies gewoon. Tjoe! Wow, gezondheid. Laat me helpen. Alle namen zijn weg. Laten we de zaak ontrafelen. Hier zijn portretten. Interessant, moet het zo zijn? Heet die Kissy Missy? Denk het niet. Laten we het omwisselen. Misschien zo? Nee, het is weer fout. Waarom kunnen niet alle gewoon John zijn? Jongens, help ons met namen. Hier ben ik. Ik hoop dat ik niet te laat ben. Hoi jongens, herken je me? Ja, je bent net op tijd. Wauw, coole reactie. Ik weet dat kinderen dol zijn op suikerspin. Hoe zit het met de watten? Ik zal de eerste zijn. Ik wilde niet. Oeps, was niet mijn bedoeling. Spider-Sense, waar was je? Oh. Nou ja, het overkomt iedereen. We bellen je terug. Volgende. Pikachu is er. Schrijf het in de comments. Kom op. Ben ik klaar voor. Hou je van popcorn? Want bij mij kun je de magnetron vergeten. Bedek gewoon je oren. Het wordt luid. Oké, assistent. Tuurlijk, baas. Pikachu! Opluchting. Help jezelf. Laten we proberen. Het is zo lekker. Cool. Oh, ik ben zo blij. Auw, het doet pijn. Probeerde je mij te verwonden? Wat? Tuurlijk niet. Ugh. Wat is dat dan? Het is beslist geen popcorn. Hoe verklaar je dit? Dit is een misverstand. Volgende. Hoi, ik hoorde dat je van speelgoed houdt. Hier is het. Assistent, dank je. Heel interessant. Laten we bekijken. Scotty is zeldzaam speelgoed. Als het nep is, vertel het ons. Is dit alles? Dank u, vaarwel. En wie is hier zo snotterig? Oh, Kylie alweer? Sorry, babybaas. Volgende. Klop, klop, klop. Goedemiddag, ik heb dat speeltje nodig. Oké, deze? Geen bal, een speeltje. Heb je het hierover? Nee, ben je op zoek? Ik laat je hier nu zien met mijn vinger. Dit. Tuurlijk, geen probleem. $150, een geweldige prijs. Ik neem het. Dus hier zijn er 100. Is dat een spin? Absoluut niet in de buurt van de kluis. Het is geen stelen als je alles teruggeeft aan de eigenaar. Waar is de spin? $150. Geweldig, dank voor de aankoop. Awesome, tot ziens. Ik ben terug. Kijk wat ik heb. Wil je het proberen? Niet echt. Kijk hoeveel lollies ik heb. Wauw. Babybaas, de dokter zei dat je een Chupa Chup niet mag eten. Ja. Alweer. Ik heb honger. Kylie, heb je een lunch mee? Tuurlijk, mevrouw. Heerlijk. Iets te drinken? Oh, altijd in mijn zak. Oké dan. Eet smakelijk. Dank je. Ik heb het echt nodig. Kijk, ze antwoorden. Oké, nu komen alle tekens overeen. Geef me een tweede kans. Ik heb geen tijd om mijn vaardigheden te laten zien. Je houdt van kunst, toch? Oh, bevies. Huh? Oké, soortgelijk. Gewoon perfect. Zowel licht als vorm. Perfect, het gaat zeker over mij. Is het klaar? Nog wat aanrakingen en... klaar. Kijk eens aan, wat denk je? Eeuw, wie is het monster? Wat? Je zal er spijt van krijgen. Hoe zit het met de put? Wacht even, Huggy komt terug, de baas voor je kantoor. Het is maar voor een minuutje. Zie je, dat wilde je niet. Ga niet weg, baas, het is klaar. Dank je, Kylie, tot ziens. Nee, alsjeblieft. Veel beter. Weet je, Kylie, laten we dit schilderij bewaren als een herinnering. Oh, geweldige plek. Je maakt ze bang. Eeuw, Kylie, ligt het aan mij of staat de stoel lager? Ik zal het meteen oplossen. Hier is je kussen. Ik dacht al ik kleiner werd. Wil je een truc? Het heet één oog hier, één oog daar. Is dit een rij voor de optometrist? Eng, wat denk jij? Zo onhygiënisch. Ben ik geslaagd? Nee, doei. Wat is er mis met de knop? Wacht.
Misschien zit er iets met de snoer. Tot ziens. Dat was jouw fout. Je zal er spijt van krijgen. We zullen zien. Hallo, ik ben het weer. Onthoud me. Weer een speeltje. Ja, in die hoek. Play-Doh, dokter, boor en vulset. Je hebt niet genoeg geld. Maak je geen zorgen over het geld. Ik betaal alles. Dan ga ik een setje halen. Gewoon stil. Geld is geen probleem. Ik weet zeker dat ze een heleboel in de kassa hebben staan. Bijna daar. Ik denk dat ik ze kan voelen. Kom op. Oh, zo onverwachts. Ja, nog een beetje. Ik heb je. Wauw, wat was het? Ik ga klagen. Oh, het spijt me. Maar de politie heeft ons klachtenboek meegenomen. Wat heeft ze nodig? 1 Play-Doh, Dr. Drill en veel. Dit is de laatste. Hier, ik kan het niet meer aan. Ik denk dat dit is wat je nodig hebt. Ik heb nog een cadeau. Wauw, Play-Doh, bol en vulzet. Ik heb erover gedroomd. Laten we eens kijken of hier alles is. Wauw, dit is uitgebreid. Laten we eens kijken. Ik denk dat dit is om je tanden te maken. Niet slecht, het werkt. Laten we de kaken vullen. Waar is dit voor? Oh, ik heb het begrepen. Misschien moet ik mijn carrière veranderen. Oké, wat heb je nog meer? Hou je van tekenen? Ik vind het gewoon geweldig. Tot nu toe ben jij de beste kandidaat. Echt, dan kan ik op adoptie rekenen. Ga je mij helpen? Nee, Paas neemt de beslissingen. Ja, en jij past niet. Toch bedankt voor het bord. Maar dat is niet eerlijk. Dat is het leven. Niet doen. Ik doe het zelf. Hé, wat ben je aan het tekenen? Mag ik eens kijken? Oh, ik ben het. Cool. Hoi, kan ik een adoptie krijgen? Ja, zeker. We moeten alleen de documenten doen. Zo schattig. Oké, tekenen kan hier. Ha, eindelijk. Woehoe! Wauw. Klaar. Wat denk je? Vind je het leuk? Oh, wat een nachtmerrie. Ze is een monster. Ik leg het contract op. Wil je spelen? Nee, alsjeblieft. Ik zeg het contract op. Niks om over zorgen te maken. Je hebt gefaald. Nee, Pikachu. Pikachu. Wat? Oh, probeer vooruit te komen. Maak in een grapje. Kylie, de knop. Sorry, Pikachu. Hier, baas. Tjoem, twik. Ah, misschien heb ik deze keer geluk. Uit de weg. Ze noemen mij mama. Ik ben een gecertificeerde leraar. Laat me erheen. Ik ben de beste kandidaat. Hé, baas. Tijd voor plan B. Goed. Hier heb ik op gewacht. Dance battle. Wat? Zie je mij zelfs? Ik ga er vandoor. Verliezer. Het is alleen jij en ik. Dat betekent dat niemand je helpt. Dat is pech. Ik wilde de dans gebruiken. Hé, dat zie je niet op TikTok. Godzijdank. Oh, ik heb me nog nooit zo goed gevoeld in mijn leven. Dat is grappig. Kylie, breng me niet in verlegenheid. Sorry, baas. Oké, clowns, weg. Je neemt mijn kind niet mee. Ik heb mijn keus gemaakt. Mam! Ga weg. Wat, lieverd? Ik wacht al zo lang op je. Dus daar is ze. Oh, Morticia, ik heb je handtekening nodig. Met plezier. Dank. Tot ziens. Laten we gaan. Wat is er gebeurd? Mag ik een zus hebben? Lieverd, ik ben niet zwanger. Ik denk dat dat niet gaat gebeuren. Ik weet het. Als mijn wiskunde klopt, kan ik zelf een meisje maken. Geloof me, mam. Mijn project is klaar. Ik heb eindelijk een vriend. Ik hoop dat alles goed komt. Oh, zoveel rook. Oh. Hoi, prachtig. Hoi. Kom op, we hebben niet veel te doen. Ik had niet met Thing moeten vechten. Pap, wat dacht je van wat zakgeld? Tuurlijk, lieverd. Alsjeblieft. Dank je. Veel plezier. Kinderen zijn duur. Wauw. Mam, mag ik geld? Ik gaf je net...
Oké, ik hou zoveel van je. Phew. Lieverd, ik heb geld nodig. Tuurlijk. Dit is alles wat ik doe. Het is niet genoeg, maar oké. Ik heb niks. Hé, familiebijeenkomst, nu! Eén, twee, drie. Alles lijkt te kloppen. Of hebben we twee Wednesdays? Hij zal ons niet lastig afvallen, meiden. Laten we spelen. Ik ben zo blij. Je kan je niet voorstellen hoe gelukkig ik ben. Ik kan eten, voedsel, een gezond ontbijt. Oh, gezond is vies. Het is vies, maar vitamines. Oh, kinderen houden niet van vitamines. Maar kinderen zijn gemakkelijk voor de gek te houden. De magische machine verandert voedsel in vloeistof. Dus doe er gewoon alles in en zet het aan. Nu ga ik deze mallen in de vorm herstellen. Om mijn dochter slim te maken. Dit zullen ze leuk vinden. Wat heb je? Niet gluren. Ik ga je halen. Meiden, waarom eten jullie niks? Wauw, hersens. Mijn favoriet? Lekker. Ik vind het lekker. Cool. Ja, we zijn zombies. Mam, kijk, we zijn zombies. Oh, wat eng. Ik kan het niet. Doe jij het verkeerd? Ik heb alles geprobeerd. Ingewikkeld. Probeer het maar als je slim bent. Ik zou graag. Wauw, er zijn twee kleuren. Zwart en wit. Hey, hallo. Weet jij welke kleuren er op een Rubik's Cube moeten staan? Vertel het ons in de comments. We komen er niet uit. Auw, stomme Lego. Ik zei toch dat ze je niet moesten laten rondslingeren. Dit is ondraaglijk. Hoe moeilijk kan het zijn om het terug te zetten? Oh, wat is het? Als dit is een grap, het is uit de hand gelopen. Ik pik het niet meer. Magische zachte pantoffels. Dat is de oplossing. Auw, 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 auw. Mijn voeten. Ah, dit gaat over de schreef. Coole pantoffels. Die wil ik hebben. Snoep. Ik hou van snoep. Heerlijk. Het detacheert. Zijn we echt op? We gaan in de problemen komen. Oh, ik weet het. Maak nieuw snoep. Leuk idee. Ik doe mee. Dit wordt leuk. Ja, wat choco. En wat wurmen. Gaaf, dat ziet er goed uit. Papa komt, laat ons verstoppen. Oh, die heerlijke snoepjes. Eten wel de eentje, niemand kijkt. Oh, lekker. Het is magie. Ik kan niet geloven dat hij het heeft opgegeten. Nieuwe vulling. Oh nee. Ik vind het leuk. Oeh, ik mag er nog één hebben. Niemand zal het merken. Kom op, maak een foto. Hallo, lieverd. Kijk eens dat alle Wednesdays tekenden. Ze zijn bang. Ik snap het. Ik zal afrekenen. Ik verscheur hem met mijn blote handen. Wacht even. Ik ben trots op ons allebei. Hoe lang nog? Hij is er al een half uur. Ik val in slaap. Oké, ik ga alles zelf uitzoeken. Ik begrijp het niet. Wat is hier aan de hand? Vertel me erover. Het is hilarisch. Nou, je bent grappig. Oh, lieverd. Kun je me uitleggen wat er aan de hand is? Hij is geen monster. Piggy en ik hebben samen in Irak gediend. Operation Woestijnstorm. We zijn beste vrienden. Hij heeft mijn leven gered. Waarom stel je mij niet voor aan je mooie vrouw? Tuurlijk,
Ik ben Huggy. Ik wil niet in de weg lopen. Nee, ga weg. Je kan je niet onder het bed van mijn dochter verstoppen. Maar lieverd. Oké. Oh, hallo, Thing. Thing, kun je me horen? Hey, leef je nog, man? Thing! Oh, nee. Nee, nee, nee. Ik zal je redden. Sta op, kom op. Ik laat je niet sterven. Thing, ik weet dat je mij kan horen. Hé, sta niet in de weg. Ik red hier een leven. Laat het met rust. Ik zal het doen. Hé, wat is hier aan de hand? Ik vind het leuk. Het is zo goed. Oh ja, dat is alles. Ik heb een hoop bespaard op een tweede set kleding. Hé, genoeg. Het is meer dan genoeg. Het moet kapot zijn. Phew. Oh, dat is zeker niet het plan. Hi daar. Jij bent mij. En wie ben ik dan? Gomez, kom hier, alsjeblieft. Zo mooi. Dank je. Leuk jasje. Nee, kies, het is ik of zij. Oké, dame, ga terug naar binnen. Oké. Ze is weg. Ik hou van je. Wat als dat de kloon is? Nou, de 10e verjaardag van Wednesday. Lieverd, wat gaan we voor je halen? Ik weet het niet. Laten we kijken. Wauw. Ja, laten we het nemen. Ja, ik heb het perfecte cadeau. Lieverd, ik heb slecht nieuws. Er is geen geld meer. Oh, laat om likes vragen. Vind je deze video leuk om me te helpen om een verjaardagscadeau voor Wednesday te kopen? Want ik ben helemaal blut, zoals je kan zien. Kom op, ga daar weg. Oh, alle spinnen zijn ontsnapt. Het is een ramp. Ik heb je gehoord. Maak je geen zorgen, ik zal ze allemaal vangen. Dit is de zaak voor regisseur Gomez. Ben er bijna. Ja, ik heb een Morticia. Ik heb er een gevangen. Hij was stiekem, maar ik laat me niet voor de gek houden. Lieverd, het is jouw sok. Geen spin. Spin? Maak geen plotselinge bewegingen. Wat? Wat is er aan de hand, Morticia? Probeer gewoon niet te bewegen. Wat ben je aan het doen, Morticia? Je maakt me bang. Oh nee. Oh ja. Ah! Sorry, lieverd. Dat was niet mijn bedoeling. Weet je het zeker? Je glimlachte toen je me sloeg. Hij kwam terug. Waar vond Wednesday zoveel bloed? Ik zei dat je niet met vampierkinderen mocht spelen. Mam en ik mochten het allemaal van je nieuwe sneakers schoonmaken. Zo jammer. Whining tandpasta zal voldoende moeten zijn. Ze zullen net zo stralen als mijn glimlach. Zo goed als nieuw. Misschien een beetje te schoon. Een beetje bloed zal geen kwaad kunnen. Ze zijn stijlvol. Vlees en uien is een geweldige combi. Maar de gevolgen zijn behoorlijk vies. Oh, je kan opruimen. Iemand heeft het allemaal voor me klaargemaakt. Bedankt. Geweldig. Vond je onze nieuwe video leuk? Like en abonneer dan zeker.